Nous sommes ici parce que les besoins ici sont les plus. We zijn hier omdat de nood hier het grootst is. Ik weet welk gevaar er is in dit gebied. Ik ken de veiligheidsrisico's, maar ik kan hier niet weglopen. Dit is de tijd dat we het meest nodig zijn. Dit is de plek waar Jezus wil dat we zijn. Daarom zal ik hier dienen. Deze woorden sprak Jonas, een tervend medewerker in Oost-Congo, vlak voordat hij werd vermoord. Hij liet zijn vrouw en 5 kinderen achter. Het gewapende conflict veroorzaakt daar al jaren extreem geweld, verkrachtingen en hongersnood. Toch zijn er vredestichters als Jonas die met gevaar voor eigen leven werken aan het herstel van shalom. Als ambassadeur van Tervent deel ik zijn verhaal omdat hij dat zelf niet meer kan. Zijn moed inspireert me om me voortdurend in te zetten in het Koninkrijk van God. Steun jij deze kerst de vredestichters van Congo?